everyone. I hope you can hear me. Hallo iedereen, ik hoop dat jullie mij kunnen horen. These are interesting and new and intriguing times. Dit zijn interessante en speciale tijden. But I'm excited to be able to share with you and still reach you from halfway across the world. I think that's exciting. Ja, ik ben helemaal opgewonden dat ik jullie toch kan bereiken van de andere kant van de wereld. Dat is opwindend. And how exciting it is, I think, that we're living in more or less the same times that the disciples were living in, confusing, uncertain, but still full of hope. Ja, en ik denk dat we nu ook in een tijd leven zoals het was de tijden van de eerste leerlingen. Een tijd met hoop. And this is the thing that I wanted to share with you today. This is what I want to talk about briefly with you. En dit is iets waar ik het met jullie wil over hebben vandaag. I suggest we start with our first text. I would like to share with you from the first chapter of John, and we can take it from there. Ja, en ik zou willen beginnen met hoofdstuk 1 van Johannes. So I don't know if you're reading along with me, but I invite you right now, if you're watching, to take a Bible and open it to John, and we can read. Ja, en ik nodig jullie uit allemaal om een Bijbel te nemen en samen met mij te lezen. I'm going to read from verses 1 to 5 to begin with, okay? Is that good? Ja, You can go ahead and read it in Dutch. Okay, I can read it in Dutch. Ik zal het in het Nederlands lezen. Sure. Hoofdstuk 1 van Johannes, versen 1 tot 5. In het begin was het woord en het woord was bij God en het woord was God. Het was bij God in het begin. Alles is door hem ontstaan en zonder hem is niets ontstaan. In wat bestond was hij het leven en het leven was het licht der mensen. Het licht schijnt in de duisternis, maar de duisternis nam het niet aan. That's until verse 6. So I read 5 also. Yeah. So now, can you read verse 14 on the end of that? Go to 14 and read that. Ik zal vers 14 ook nog lezen dan. Het woord is vlees geworden en heeft onder ons gewoond. En wij hebben zijn glorie aanschouwd, een glorie als van de eengeborene uit de Vader, vol van genade en waarheid. So in my experience talking with a lot of believers, this chapter and this passage in particular is quite difficult to understand and especially to put into context now. Ja, uit mijn ervaring weet ik dat voor veel gelovigen dit, of wat we nu gelezen hebben, speciaal moeilijk is om in context te plaatsen, vooral in deze tijd. Well, because I think we face some problems with today's context that make it really hard to understand what John was trying to do with this passage and with this book to his audience. Ja, het is moeilijk om nu te vatten wat Johannes bedoelde in de context van die tijd. Ja. So I'm going to try to make it practical for us today and to give you some pointers that I use to read the text when I study John. Ja. Ik ga proberen om jullie een aantal aanknopingspunten te duiden die ik gebruik wanneer ik dit hoofdstuk of wanneer ik deze teksten uit Johannes lees. Because when you read John, you'll see, and I invite you, now that you have more free time, I invite you to spend this free time inside reading, meditating. It would be a good time. Ja, nu dat er toch veel
meer tijd vrijgekomen is, nodig ik jullie uit om daar nog meer gaan jullie in te verdiepen en over te mediteren en na te denken. Because I think John is trying to paint a very important picture of who Jesus was, what he was doing here, and what he expects us to do as his followers. Oké. En ik denk dat het een heel interessant beeld geeft van wie Jezus is, wat hij kwam doen en wat hij van ons verwacht in deze context. If we return to the text, we see that I think John is painting a very clear picture of what the world is like. Ik denk dat Johannes in deze tekst een heel duidelijk beeld schept over hoe de wereld is, hoe het allemaal functioneert, hoe het eraan toe gaat. Yeah. We have two parts, really. We have light and we have darkness. We have two paradigms, two ways of living, and two systems that are in operation, the light and the dark. Het gaat over twee systemen. Je hebt enerzijds het licht en aan de andere kant de duisternis. Het zijn twee manieren om te leven zelfs. En het zijn twee totaal verschillende systemen om te leven. And if you will meditate this passage and look at the whole book in terms of these two paradigms, these two systems, I think that John is actually painting a picture of what actually Jesus was doing and what we are going to be doing if we follow him. Oké. If you look at the whole book. Ja, oké. Als je deze twee dingen vat, dat van licht en duisternis, de twee systemen, de twee manieren, en je gaat het toepassen op alles wat Johannes heeft geschreven, dan gaat het allemaal duidelijk worden. I thought of this story while I was preparing this presentation. Toen ik dit dan voorbereiden was, dacht ik aan een verhaal. So I don't know if you've ever slept in a foreign place or a guest room or a hotel or something away from home, if you've slept away from home. Het zou kunnen dat je ooit al eens geslapen hebt op een plaats ver weg van huis, in een guesthouse of een hotelletje, ver weg van huis. Sometimes when I wake up in the middle of the night, I will have a moment or two when I'm like, "Ooh, where am I? I can't recognize anything that's going on around me. I can't recognize any of the features of the room. It's completely dark, and all of a sudden, it's like disorienting. I can't see where I am." Ja, soms dan word ik wel eens wakker midden in de nacht en alles is zo duister en dan vraag ik me wel eens af, waar ben ik nu? Ja, ik kan niks herkennen. Waar ben ik? This shows actually it's a very real thing that is being described here. Darkness and light are real phenomena that we experience every day. Ja. Wat hier besproken wordt, is eigenlijk hetgeen wat dagelijks gebeurt, of wat in het dagelijkse leven ook een feit is. Duisternis, licht zijn dingen waar we mee te maken hebben. And on a deeper note, I think John is referring to light and darkness as the ability to look at the world and see accurately how it has been made to work, how the principles of it work. There are those who are in the darkness and do not know, and those who are in the light and who do know how it works. Ja, en dan kun je vaststellen dat mensen in het licht kunnen zijn of in de duisternis. En dat er mensen zullen zijn die beseffen hoe het allemaal werkt en die het niet beseffen hoe het werkt. Mensen die in het licht zijn of in de duisternis. So, as we go throughout the rest of the book, we now know that John is saying, hey, look at the book through this lens. You have the lens of the two groups and the two systems. You have the people who do not know how it works and who are living in darkness, and the people who are living in light and who do know how it works. And Jesus is said to know and to bring the light of how things work. Ja.
Oké, Jezus die haalt het aan dat er dus mensen zijn die weten hoe het werkt allemaal, die mensen die in het licht zijn, maar dat er ook mensen zijn in de duisternis die dat niet weten. En dat het belangrijk is om die mensen uit de duisternis te halen, zodat ze het wel weten. A first example would be in John chapter 2 of what Jesus is doing with these two groups, these two paradigms. Ja, Johannes, in hoofdstuk 2 van Johannes vinden we meer uitleg daarover. Hoe Johannes het opvat, hoe dat die systemen werken. Laten we Johannes 2 nemen. It basically tells the story of the first miracle when Jesus is at the wedding in Cana and he transforms the water to wine. Ja, het gaat over het maken van wijn uit water in Cana. Daar gaat het over. Het eerste wonder. Ja. And you'll remember that the last thing someone says to Jesus is, "You have saved the best wine for last." Ja. Het laatste wat gezegd werd tegen Jezus is dat degene die het feest deed, dat hij de beste wijn had bewaard tot het laatste. Because in Israel at the time, and even today, I think the general habit is to save the best for yourself later and to get people drunk, and then you blindly give them the rest of the stuff so that you spend less of the good stuff, the good wine. You see what I'm saying? Ja, oké. Tim zegt dat hij veronderstelt dat het een gewoonte is om eerst goede wijn te geven en zodra de mensen wat meer gedronken hebben, de minder goede wijn, om dan de betere wijn een beetje te bewaren voor latere gelegenheden. But actually, the meaning of what Jesus did is really profound, because what he's doing, what he's showing is, no, I am generous and I am overflowing with goodness and generosity. This is how you live a life here with your neighbors. You don't hoard for yourself. You give freely. That's the meaning of what he's doing. He's turning around the paradigms. Ja, oké. En Jezus die komt met een heel ander systeem op de proppen. Hij vertelt of hij maakt duidelijk dat hij iemand is die overvloed wil geven. Dat het niet zozeer erop aankomt om dingen voor jou te houden, maar om overvloedig te delen, om overvloedig te leven. He's encouraging people to rethink the way they see the world working and to act out of generosity, abounding generosity, as opposed to keeping for themselves. See, he's saying, no, you don't understand how this works. Ja, hij maakt daarmee een statement. Hij zegt van, stop met te leven voor jezelf. Wat je hebt in overvloed, geef maar. Leef in overvloed, geef in overvloed. Yeah. Let's go to the next picture that John is painting for us of how Jesus is dealing with these two light and dark topics. Laten we eens kijken hoe dat het verder is uitgewerkt in Johannes, zodat Johannes dat beschrijft. Ja. It's right after this story. It's the temple. It's John 2, starting from verse 13. It's the story of Jesus going into the temple. Ja, dan komt dus het verhaal na het wonder te Cana. Komt dus het verhaal van Jezus in de tempel vanaf vers 13. Ja. Jesus is actually in this story, and I'm going overview. You can read these things later. I encourage you to go and meditate all these stories with fresh eyes later. Ja, but I'm just doing an overview of how John is using these pictures. Ja, ik geef alleen maar een overzicht van hoe Johannes deze beelden allemaal gebruikt. Maar ik moedig je aan om dat later allemaal eens te lezen vanuit wat we nu vertellen. Yeah, so in this story, and it's similar to every story John tells, but in this story, Jesus is going into the temple
And he's saying, you guys don't understand either. It's like someone going into the church nowadays and he's like, you guys don't understand what's going on here. You don't understand how things work. Ja, Jezus die benadrukt eigenlijk van, hey, let op, jullie verstaan er niks van. Jullie begrijpen niet hoe het hier eigenlijk zou moeten aan toe gaan in deze kerk. Hetgeen wat we nu soms ook meemaken, dat mensen totaal niet weten wat er gebeurt in een kerk. This is not an opportunity for you to make another little bank here or to hoard wealth for yourself or to get economic power and security out of this. This is not what's going on. Ja, dit is Jezus die vertelt van mensen, het gaat hier helemaal niet om jezelf te verrijken in een kerk. Het gaat niet over economische belangen. Daar moet je hier niet mee bezig zijn. And finishes his speech by saying, destroy this temple and in 3 days I will raise it up. He's actually saying, I am the real deal here. I am the light. You don't understand how things are working. Look at me. I am a picture of reality, how things should be working. Ja, en Jezus die gaat dan verder met te zeggen, deze tempel, die breekt hij maar af. Op 3 dagen staat hij terug. En hij wil eigenlijk zeggen, ik ben the real deal. Ik ben waar het om gaat. Niet waar jullie mee bezig zijn. Kom naar mij. Ik ben het echte. Yep. And you remember the story in chapters 10 to, I think it's 12, Jesus actually rides into Jerusalem and people are welcoming him as a king. Ja, je kunt je waarschijnlijk wel op Psalmzondag herinneren. Het verhaal van Jezus die Jeruzalem binnenrijdt. Hosanna, de koning. In hoofdstuk 12. He confuses everyone. Yeah, he confuses everyone by coming riding in on a donkey instead of a horse. He's flipping the way people think things should work again. Ja, hier neemt Jezus weer met een loopje met de manier waarop mensen zouden gewend zijn om te denken. Ze hadden eigenlijk iemand verwacht die op een mooi paard zou komen, helemaal opgetuigd en weet ik wat. En nu komt er iemand op een ezeltje zonder zadel enzovoort. Yeah, and if that's not enough, he just continues to challenge how things work. If you look at the next chapter, in chapter 13. Oké, Jezus die blijft continu volhouden om de mensen een beetje te doen nadenken, om hen te wijzen van, hey, zo is het eigenlijk niet. De werkelijkheid is anders. Kijk naar mij, luister naar mij. En dat lezen we ook in hoofdstuk 13, or what chapter? 13, yeah, that's 13. Yeah. And chapter 13, it's where he washes his disciples' feet like he's supposed to be the king. He's welcomed as a king, but he bends down and he's like, no, this is not how it works, guys. Yeah. I'm bending down to serve you. This is how it works. En weer zie je daar Jezus die de boel omgekeerd toepast. Hij is binnengehaald als een koning. Wat doet hij? Hij buigt neer en hij gaat de voeten wassen. Hij neemt de laagste positie aan. Hij schuwt het vuile werk niet. En weer zet hij dingen op zijn kop. Dat is Jezus die zegt van, nee, zo werkt het niet. Yeah, good. And as a crowning action, what is he going to do? He's going to say, the way to become a king for me is not to take my throne, but I'm going to die for you all. I'm going to lay down my life for my friends, which is what he says. Oké. En Jezus die zegt, ik ga hier geen troon inpalmen of wat dan ook. Ik ga mijn leven neerleggen voor mijn vrienden. Weer het omgekeerde.
And he tells Pilate before he gets killed, he says, "My kingdom is not of this world." So, in other words, my kingdom is not according to your principles. It doesn't work like you think it does. Ja. Bij Pilatus zien we weer hetzelfde. Jezus zegt, ja, mijn koninkrijk is niet zoals een werelds koninkrijk. Mijn koninkrijk heeft niks te maken met deze wereld. Het is helemaal anders. If you look at the entirety, and I'm inviting you to reread John with these glasses on next time. If you look at it, the images he's painting is always of Jesus. He's reversing how people think things should work in the world. They're actually living in the dark. He's actually bringing light of how things should be working. Ja. Jezus is continu heel de tijd bezig met mensen te tonen hoe werken deze dingen. En ik moedig jullie aan om te lezen met de bril, met dit inzicht, dat Jezus dingen omkeert om te tonen hoe het licht is, hoe het werkelijk zou moeten zijn, hoe de werkelijkheid is. Niet zoals mensen verwachten, of het patroon wat in de wereld gevestigd is, dat het een verkeerd patroon is. Hij toont gewoon van, dit is licht, ik ben het. Yeah, he's actually coming in. This is why John calls him the light, the word, the communication of God. He calls him the light because he's coming into that room. Remember that we talked about at the beginning. He's coming into the room and saying, look, this is where you're at. This is how you should be acting. This is how things work. Follow me. Ja. Jezus zegt, ik ben het licht. Ik ben in deze plaats gekomen, in deze wereld. En zo zouden de dingen moeten werken. Volg mij. Yeah. And John actually gives a hint that we've just scratched the surface at the end of the book, and I have only scratched the surface as well. John says in chapter 21 at the end of the book, these are only some of the things that Jesus did, as if he was saying, painted too many pictures. We can't tell them all. But really, every chance he got, Jesus was coming into the world and into situations and saying, look, guys, you got it wrong. Flip it upside down. This is how you should be doing it. You should be serving others. You should be loving others. Ja. Jezus die Sorry, was... Ferdy. No problem. I try to... Je zegt dat, Tim zegt dat Jezus in hoofdstuk 21 op het einde van het boek van Johannes, van het evangelie van Johannes, dat er daar staat dat al deze dingen, dat er zoveel dingen zijn dat ze niet eens kunnen opgeschreven worden. En in al die dingen, in al die omstandigheden of verhalen of gebeurtenissen, kwam Jezus telkens opdraven met het feit van, je moet het allemaal omkeren. Het is omgekeerd. Jullie zitten in het duister, kom naar het licht. Je zit in een ander systeem. Draai het om. Ik wil het. Basically, John acknowledges that there are too many things Jesus did to write them all. But in everything he was doing, he was flipping the paradigm upside down. Ja, dus Tim zegt dat er zoveel gebeurtenissen waren, dat er te veel gebeurtenissen waren om ze allemaal op te schrijven. Maar in al die gebeurtenissen draait Jezus de dingen om. Dat is waar Johannes mee besluit in zijn laatste hoofdstuk. So in effect, John is inviting you to look at the book with new eyes. If you look at the book with these eyes of seeing Jesus coming into situations and turning really the kingdoms upside down and saying, you don't get it. You know, if you look at it with this way, you can come up thinking, man, what have I been doing? How have we been living? Ja, Jezus die wil dat je gaat nadenken. En in al die situaties vraagt hij van ons dat we gaan beseffen of nadenken van, waar ben ik mee bezig geweest?
eigenlijk is het omgekeerd. Dat je tot die conclusie komt. Daarom blijft hij er maar op hameren van de dingen om te draaien. Yeah. And the question we have to ask ourselves today is, where am I walking? You know, am I in darkness or am I in the light? Have I looked at this man who's turning everything upside down, and have I been like, oh, that's a little bit too extreme for me? Or have I been like, wow, you know, I've been completely wrong this whole time? Ja. Het doel van al deze verhalen en al hetgeen wat Jezus gedaan heeft of deed, is eigenlijk om mensen aan het denken te zetten van hoe heb ik geleefd, waar ben ik mee bezig geweest, ben ik in het licht of ben ik in de duisternis, wat wil ik, waar wil ik naartoe? Maar Jezus die gaf zoveel voorbeelden en elke keer draaide hij de boel om. The good news in these dark times that we're living in today is that this light, if we choose, lives on in us. Het goede aan al deze dingen is dat als wij kiezen om ons over te geven aan dat licht, dat dit licht in ons kan leven, als wij ervoor kiezen. Yeah. In your family, are you washing your family's feet? Are you serving them? Are you being a light to them? Bent u een licht voor je familie? Wast u hun voeten? Yeah. Are you reaching out to the people in your workplace? Are you saying, hey, I know that things are confusing, but this is actually how the world works. We should be helping each other out. We should serve each other. Ja. Tim zegt dat, hij vraagt, doe je dat ook bij de mensen van het werk? Ga je ook dingen proberen andersom voor te stellen, zodat ze gaan zien dat er ook een andere weg is? Doe je dat? Yeah, and as dark as it is now in the world, there's always light in those of us who will look at Jesus turning everything upside down and actually go out into the world and turn things upside down as well in the same way he did. Oké. Als je naar Jezus kijkt dus, hij draaide alles uit de duisternis naar het licht en hij verwacht eigenlijk van ons dat wij ook gaan licht in de duisternis laten komen, dat wij dat ook doen. Dat wij dingen gaan omdraaien, omkeren en ook omgekeerd voorstellen. Mensen confronteren. I hope I hope these ideas will help you read John a little better. Take the opportunity of being inside and read it and invite it to transform the way you view the world and how you think the world works, and go and share that with other people. Oké. Ik hoop dat deze boodschap jullie helpt om Johannes op een betere manier te begrijpen en te lezen. En dat het ook zal helpen om te begrijpen hoe de wereld toont. En ook jullie zal aanzetten om andere mensen te vertellen hoe de wereld eigenlijk in het echt in elkaar zit. Yeah. I hope you all are healthy, stay well, and love each other. Okay. I wish you well. Ik hoop dat iedereen gezond is en dat jullie van elkaar houden. En ik wens jullie het allerbeste. Bye bye Tim. And thank you. Bye bye.